De FNP in wat heeft Friesland die had zelfs zwaren over een mogelijke tijdelijke sluiting van de nachtelijke dokterswacht in Dokkum. Ja, want dokterswacht Friesland die onderzoekt te jaren met orenpartijen of het haalbaar is om deze post vanaf juli 2025 s'nachts voor een jaar te sluiten. En dit voorstel is bedoeld om de werkdruk van de huisartsen een beetje te verlichten. Maar ja, pas maar van de FNP, Jo bent degene die de vragen gesteld had, dat klopt het? Dat klopt het. Want Jo had vragen gesteld. Net als de FNP natuurlijk. En onder de BW in wat is Friesland. En je zit er nog in de studio om te vreden. Of ja, eigenlijk wil je vreden van wat voor vragen hij stelt. Nou, wij hadden vragen gesteld onder het college van Noord-Est Friesland. Had zij de situatie wat dokterswacht Friesland als vaststel doet om de dokterswacht 's nachts te sluiten. Als dat een wezenlijke situatie is voor uw gebied. En dat zij er van op de hechten binnen. En dat zij er ik voor zorgen dat zij gesprekspartner binnen van dokterswacht Friesland. Zodat ik mij bepalen kan hoe dat eruit ziet. Want kan dit bericht dan eigenlijk een beetje een donderdag bij helder hemel of nee? Ja, nou wij lezen natuurlijk in de kranten. Wij moesten de kranten halen, dus wij wisten wie direct net van op de hechten. Nee. En wij hebben wel nooit dus inwoners. We waren een grote gemeente. Die eigenlijk zo'n wat afstand binnen van naar de dokterswacht daar. Die is nou, als ze achter kolom bij komen en ze rijden naar Dokkum, dan zijn ze wel een hele uur soms hier bezig. Maar als ze dan terugrijden met een lauwert midden in de nacht. Nou, sommige mensen hebben wel 3 kwartier tot een uur dwaande om daar te komen. Ja, dat is weer. En dan hebben we, we zijn hoe het is Friesland. Maar ja, dus nog een gemeente, dat wordt hier bijvoorbeeld, want die maakt het ook gebruik van Tork. Ja. Ja, nou, als je verdampt wil leiden, misschien wel krijgt iets makkelijker. Dokkum is natuurlijk wel een stuk dichterbij. Dus ik kan me wel vaststellen dat zij daar ik nooit oer ha. Alleen voor hun is de afstand naar Lauwert is natuurlijk wel wat dichterbij dan dat ze bij ons achter Anjem en die hoeken wij komen matten. Ja, dus van jouw kant eigenlijk. Maar wist BMW wist het dan wel? Want het zie je in de kranten, dus eigenlijk weer het wel bekend. Nou, het is bekend bij de dokterswacht Friesland. Net als meer wie het BMW. Ik net. Weet je niet eens? Nee. Zou je weten eigenlijk echt van niks dat het sluiten wordt? Of dat ze in gesprek beginnen met mij? Nou, de dokterswacht Friesland is nou nog aan de onderzoek in Otse dwaan beginnen. Dus het kan best wezen dat het helemaal net terug dat het helemaal net haalbaar is. Ze binnen mij een heel soort partijen best nou in gesprek om te zien wat, kan het überhaupt. Weet je ook welke partij dan binnen of net? Nee, dat waar ik zo net als is. Nee, maar ze zullen in ieder geval wel maar 3 in wat heeft Friesland praten. Nou, vandaar wil dat het dus oproep weer richting het college om een zwaartje in elk geval voordat je hem wel aan die tafel zit, ze dan mij doorgaan. Ja. Ik om een beetje op te komen voor onze meesten in het gebied wat via voet leidt. Maar de meesten die daar het meest door rekken worden, zijn toch de meesten die sociaal kwetsbare inwoners van uw gemeente. En die hebben nou misschien wel moeite om dan in Dokkum te komen s'nachts. En dan moet ze nog een hele uur verder reizigen. Ik vond deze doelgroep toch de zwart toegankelijk te houden. Ja, dat klopt. Want zoals ik zei van FNP, die steren er nou al in voor. Maar, of ben er nog wel meer partijen die denken van, we sluiten bij de FNP om mij die vragen. Hij daar ik antwoorden van kreeg van orenpartijen. Als ze denken van, nou, FNP die is wel goed bezig. Wie maakt eigenlijk zo wat die voor u inwoners van... Nou, we hadden het net met orenpartijen, maar ik kan me net voorstellen dat er orenpartijen binnen die dit net zwargelijk vinden. Dus ik denk dat de orenpartijen dit ik omdenken voor haar. Ja. Dat ze de zwarge tegen bij en tagonkelijk bloed voor al uw inwoners. Ja, want het was toen een fietje, het probleem toen ook. Toen Sierenberg dus tegen toen wurde de dokterswacht die eigenlijk echt dicht. En toen had zij van wie gaan iepen. En daar had ze probeerd om iepen te houden en dat is lukt. Maar dan was het dus eigenlijk zelf sluiten, want net al in wat is Friesland, maar ze willen in Snits was ze eigenlijk echt sluiten. Ja, nou de spoedeisende hulp in Noord-Est Friesland die stond toen onder druk en dat hadden ze samen met de huisartsenpost in Dokkum. Is dat nou Oerijnbleun, dat ze het leegcomplex spoedeisende zorg, dat ze dat nou willen verliezen kennen. Dus dat schiet een beetje los van de spoedeisende zorg die ze s'nachts bieden, wat toch de huisartsenpost opvangen wordt. Okay. En om daarom de druk daarmee te verlegen op de huisartsen, willen ze dat dus s'nachts in Dokkum voor het helden. Heb je ook een idee hoe ze die druk verlegen kennen van een huisarts en dat het eventueel toch besteden kan?
Nee, daar heb ik net direct een antwoord door. Ik ben net een arts, dus ik weet net hoeveel dat is. Nee, het is maar een vraag. Hè. Ik denk van, stel voor dat. Want ja, je zei ook wel, ja, er ben te min huisdokter natuurlijk. Dus de druk op een huisdokter, die lijkt echt heel heeg. Ja. Ja, ik heb vaststellen, het vergriest steeds meer onze gemeente. Dat de zorg s'nachts misschien wel steeds meer nodig is. En dat mensen de hulp s'nachts uitstellen. Dat door het is, dan kan je best voor dat de zorg misschien best wel groter wordt. Dan dat ze op dat moment geholpen worden. Ja. Ja, want ik zei, en hou je al helemaal onder het, noords bewende puntje van Friesland lezen, dan is een hele rit. Dat is een hele rit inderdaad. En vooral in je wintermaan, dan ga je nog zwitter. Ja, vooral dat. En mensen die misschien moeilijk vervoerregelen kennen. Ja. Die een beroep doorgaan met waarmaat op de borrelen. Je bent echt afhankelijk van hier natuurlijk dan, hè? Ja. Vooral ga je een beetje op leeftijd binnen. Nou, is dit nog in juli? Is dit wel mogelijk een half jaar? Ja. Maar ja, je weet het misschien wel goed. Maar een jaar hier, dan wordt het meestal wel een hier. Nou ja, wij zorgen dat ik wel wat als een... we gaan nou mooi die spoedeisende hulp hebben weer op een kaart zetten in Matis Friesland. Samen met de Sionsberg en de huisartsenpost. En toch nou s'nachts deze spoedzorg voor te helpen. Dat zorgt ik wel als een verskraling van de zorg in wat is. Het moet net waarom er in de zaak worden. Dat als een hapke weer wat van de zorg in wat eerst voor helpen wordt. Nee, want dat is natuurlijk... ze zeggen wel in Noorden weinig in meesten. Maar hier wij een hele prut meesten eigenlijk, hè? Ja, wij een heel soort meesten. Ja. En ik rocht op zorg gaan die dat ik verzin. En daar maar wel ondacht van horen. En daar maar we wel van vechten bloeden. Dat de zorg ik tegen van deze mensen en tagonkelijk bloed voor deze mensen. Ja, dus de FNP die maakt er uitzorg al heel sterk voor. Stel, om toch die zorg hier te houden. Of in wat heeft Friesland dan? Ja, nee, klopt. Daar maakt de FNP zich goed voor. Ja. Stel voor het net lukt, wat dan? Ja, wij gaan er uiteindelijk er net door natuurlijk. Dus wij kunnen net eerst mijn handen breken. Wie doet is best en wij doen wat we kennen. Wij gaan nou het college oproepen om in ieder geval aan een gesprekstafel te zitten van bij de dokterswacht Friesland. Zodat ze in ieder geval mij praten kennen over wat wel kennen en wat net kennen. En misschien binnen er ooroplossingen middel van, want ze ben ik continu bezig, weet ik, met de werkprocessen te verbeteren. De inzetten van technologie en al je misschien ben er ook wel orenmogelijkheden. Maar dat weet ik net. En ik ken waar ik net hoor. Maar, dat zullen ze natuurlijk u doen. Ja. Maar weet je dan eigenlijk wanneer het gesprek is van college met dokterswacht? Nee, we gaan nog geen antwoord krijgen. Helemaal geen antwoord? Nee, een soort vraag binnen verleden week krijgt inbracht. Dus daar college komt nog mijn antwoorden. Wie kijkt wanneer je de antwoorden krijgt dan? Heb je daar een idee van? Of net? Of moet het college eerst ook nog zeggen van... nou, ik word wel verschillende schieven en neem maar op. Nee, in het college wordt het bepraat. En ik kan me net oors voorstellen dan dat zij hun best doen om hier onder tafel komen te zitten. Ja, dus het is eigenlijk een oproep bij Conjo van Zwarje. Dat de meesten hier in wat in Friesland, stukje dansmeel als waar ik, gewoon gebruik mensen kennen van die nachtdienst uit van de dokters. Ja, klopt. Dat is dus oproep. Ik wens je gewoon heel veel succes daar. En dat je hele mooie antwoorden krijgt. En dat, Ik hoop het, dank u wel. Wie maar al was, dit is te leren. Ja, wie gaan ervoor? Nou, pas maar je dank. En trouwens, Bruis me eerder mij ophouden. Ben jij nou degene die hem opvolgt? Nee, Bruisma is er net mee ophouden. Hij is ophouden als fractievoorzitter. Dus hij is nou gewoon raadslid in onze fractie. En de heer Anton Bewalde is nou de fractievoorzitter. Oké, nou, daar ik me op gisteren. Ja. Tegen dank en ik wens nog een heel mooi weekend daar. En succes met de strijd. Dat doen we. Pas maar. Mooi, dank u wel.